Geachte luisteraars, binnen en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Sausondzaan bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goeie alweer en welkom bij Radio 1 Hoorn. Joen de eerste aflevering van Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. In deze serie omdenken van zaken die bar binnen in uw gemeenten in een tijdrek dat nou nog lippert bij een protte mensen. Maar net vergeten willen wij een beeld schetsen van de situatie met name het deel in het beeld in de oorlogsjaren. En we doen dat onder de hand van gesprekken met mensen die periode zelfs meemaken hebben. Net vergeten begint Liekwols met een periode krijgt van de oorlog. De jaren 30 als opmaat voor 5 jaren in de geschiedenis van uw land, uw provincie en dus ook van uw gemeenten. De jaren 30 misschien wel beter bekend als de crisisjaren. Schep vreugde in het leven. Zet je zorgen aan de kant. En hoe de radio klinkt gauwers, happy days are here again. Voor een protte meisje in de jaren 30 gaat dat net op. Het is een tijd dat het min gaat met ons land. De tijd van de depressie. Rekken door de grote economische crisis viert het regeer een bezuinigingspolitiek. En men weigert onder oren om de goede inweerden te verminderen. Uw producten worden 30 duur voor het buitenland. Gevolg is dat de export weer omrent. De tasstand wordt er de eerste helft van de jaren 30 heel tijd minder. Elk jaar worden er 1000 faillissementen overvregen, vooral door middenstanders. De prijs van begelijkste laan- en tuinbouwproducten keldert. De melkprijs is zakken naar 3 en zelfs naar 2 centen. Noteert men op een beurs in Leeuwen in 1928 waar de boeter in een tredje, in 1932 is dat nog maar de helft. Om de prijs nog wat in stand te houden, worden hele partijen teruggedraaid. Zo wordt in 1 jaar tijd 400.000 wagons graven nedigen. Als geniers en boeren het min ha, is er voor de arbeider echt net een protte werk. Werkelezers en jermoeden nemen rijt ta. Het gaat tussen wat het goed had en wat het min had, wordt heel tijd grutter. Kleen verslieten, beide goed trekt het op. Maar de honger in de kiel gaan de duizenden bij het warmlands, biddeljend om eten en werk. Hij je vaak vlaaks te loeken, jerpels te doen, of misschien bieten te vertellen. Het komt zelfs voor dat arbeiders de ploeg loeken in plak van een hinder. Het is een wonder dat men een raad om hem heen net ontbarreld slacht. Dat men uit algemeen deze ramp zonder verzet door hem heen komen liet. Op het hoogtepunt van de crisis binnen er zowat een heel miljoen werklezen. Van Friesland alleen is dat zo'n 16.000. Een deel van die werklezen zit in de steun en moet op ongeregelde tijden naar het stempellokaal. Ze vangen zo'n 6 of 10 goede weeks. Op haar fiets zit een fietsplaatsje, maar een gat erin. Om een goed cent te litten, dat ook voor deel van het volkjaar jaren. Een deel van de werklezen rekt in de werkverschaffing en vertient het zo'n goede meer als in de steun. Ze komen te lonen bij grote projecten als de onlis van de Aaslediek en het droegmaatje van de Matthiaspolder. Ze zitten bij recreatieprojecten in Begelies Gaasterlaan of binnen belutsen bij het graven van het Van Hariksmakanaal. Maar de scheppen. In Noordwest-Friesland is men onder meer dwaande met de verbreding van het Aldieken, maar verheging en verswering van de Zeediek, maar landwinning boeten diks en het vergrutsen van het Tjerkhaven. De meeste politieke partijen staan min of meer efter de politiek van het regeer. De SDAP komt wel maar een alternatief in de vorm van het plan van de arbeid. Maar de meesten hadden geen vertrouwen in, alleen nog maar omdat het uit de rede hoeken komt. Een andere groep die het oors wil, is de NSB van Mussert. De NSB zocht naar het Duitsland van Hitler en het Italië van Mussolini. Ze willen ook in Usland een sterke man aan de macht. In 1934 is de NSB op haar hoogtepunt en haalt 8% van de stemmen bij de verkiezings van de provinciale steden. In Friesland is het krap om 3%,
wat ingezet besjut in de provinciale steden. In Burgerlijks Menamerdeel kreeg de NSB 62% van de stem. In 1939 is er nog 61% van oer. Al wordt er in het lijst van de jaren economisch jongen net minder op, vanuit het eerste beloekt de loft. Er is meer waaropkomst dat een eimaatje zal on een tijd die het voor een prottemeesken zonder uitzag wie. Crisis in Nederland, in die 30 jaren dus. Crisis dus ook in uw gemeenten. We praten hier over die tijd met twee mensen die moeilijke jaren zelfs ondervonden hebben. Johannes Oorzinga, hij is bijna op zo'n augustus 1915 in Dijnem. En hij woont nu in Dronriep en is rijstend veehouder. En Dirk Bil, bijna op 4 februari 1915 onorde bediek onder Sint-Jabek. Hij woont nu in Sint-Tanne en hij is bij een prottemenschen nog bekend als winkelier in textiel en onverwante zaken. Oorzinga en Bil, welkom in de studio. Verder op in deze uitzending hebben wij nog een aantal mensen wat zij ontdenken bij de woord crisisjaren. Wat is het eerste wat bij jou opkomt, Oorzinga, als je het woord crisisjaren weer? Wat denk je dan als eerste aan? Nou, jaren moet kan je wel zeggen. Alles lekker sober. Maar ja, dan leeft het nou al jaar in wilde. Maar als de mensen gaan werkelijk zo'n beeld lockiger veel als doe, daar heb ik mijn twijfels nog over. Ja. En hoe leidt dat bij Bill? Nou, dat kan ik ook volledig onderschrijven wat Oorzinga zei. Want het waren, de tevredenheid was veel groter. Niet dat men altijd tevreden wezen moest, maar het waren broedertijd, een mannentijd. Maar het was wel zo dat men gauw tevreden was. Er is nou nooit een grens meer dat men zei dat is genoeg. Men wil nou altijd meer. En toen was het dan dat zo dat men weer eens wat een beter jaar hadden, dan waren men ook weer fleurig. Ja. Dat wordt ook net versleefd. Ja. Gauw tevreden dus. Gauw tevreden. Ja. Oorzinga, ik wil even zien naar wat jou dien in die tijd. Je bent van 1915, nou, als we praten over de 30 jaar, dat begint dan in begin jaren 30. Je bent een jong feind, nemen ze dat ook, hè? Van een jaar of zo'n tot 23. Wat dien jou in die tijd? Wat wie je beroep? Nou, het begin van de crisis, ook waarom dat we de gang naar de leeuw op school, steekt me nou voor het eerst dat in de tijd, als er wat bijzonders weer, dan kwam er bij Van der Velde op een ijstijd, die boekhandel in de nacht, maar dan kwam daar een bulletin van de Leeuwarder Krant. Zo weet ik nog, de moord in Grote Gast, de beruchte moord van A.J. Wikstra. Ja. Nou, die doen we praten over steeds. En ik weet nog dat er voorhang de beurskracht van New York. Van Wall Street. Ja. Ja. Zo, doe beseft je net wat daaruit voortkomen zou. Hè? Het was al wat bijzonders natuurlijk, want het is weer een bulletin. Ja, dat wie jouw nijsverschenning. Je hier geen kranten thuis? Ja, we hebben wel kranten thuis, maar als er dan weer heel wat bijzonders weer, dan kwam dat, de kranten, die kwamen jongens. Nou, En dan hier niemand medisch als jongen dus? alleen nog heel bijzonders, ja. Ja. Heel bijzonders. Net alle handen dingen, nee, er hong maar een enkele keer een bulletin. Ja. Je zijn krijgt al jarmoed. Dat is eens het eerste woord wat in je opkomt. Hier neemt zelfs thuis ook jarmoedig, want ja, je bent een boer, hè? Ja. Nou, als je werkelijk jarmoed, nee, dat wil ik net zeggen. Maar we leven wel tegen sober. Ja, je doe, nou ja, doe weet dat je niet zo slim dan net. Ik denk dat in 33 de prijs het leegste hè. Maar maai 32, de betalen het fabriek ongeveer een botsen voor de liter melk uit. Nou maar even vertellen wat een botsen is, als we dat even in dubbeltjes of kwartjes zetten. Botsen weer 12 cent. 12 cent. Ja. Dat weer dus heel weinig van die melken. Ja. En dat kreeg je denk ik toch min of meer rechtstreeks, net op je breer, want je kreeg dus heel weinig van die melken. Dat baden hij nog. Ja. Maar koert ervan?
daar koort in wezen net van. Door hij dat ik kreeg in die tijd, nou, Friesland, dat weet je, dat we vergroot had een hierde boerenprovincie. En die hieren die gingen naar Etsenbottenbek. Dat we dan broer van Ulbe van Houten, Hendrik van Houten, dat we de voorman van Boen van Loonhierders, een hypotheekboer. Die nou ik weet het net correct meer, maar die toogdagen in Leeuwarden hadden we een oer de 1000 boeren. Ja, toogdagen, neem je al. Wat wie dat? Nou, dat waren dan sprutsen, hè, met voor bescherming van een hierder. En toen werd er dan eerst, in het begin van de crisis, dat had een initiatief was van het Kamerlid Ebels, die kwam daar ergens uit Grensland. Door de crisispacht werd komen, dat houdt in dat nou, de eigenaars, de meeste eigenaars dienen vrijwillig, hè, dat moet ik eerlijk zeggen. Maar er weer toch een pad die op een letter dat jou 10 keer hier door de steeds weer dan aan bult van 5 jaar. En als er eens die dat je, ik neem maar wat, als je zand gewoon het besmeerd ja moest. Dan moest je dat ja. Ja. Daar voelde dus net over te praten, maar die mensen om, ja, je hem hier net minder. En dan zei je van, nou, ja, we maken maar eens even om tafel, want dit kunnen wij net ophoesten. Daar winnen dus mensen bij, die zijn niks meer de margin, betellie. Die winnen. Ja, ik heb En me even... daarvan kwam die wet al. Ja, precies. Ik ga me even verbaasd over het feit dat jou, of verbaasd, maar in de tijdplaats, jou ziet op een HBS. Dus jou willen, zeg maar, terwijl je heidemem, nou een goede kwaliteit steward. Ja. Wie dat iets bijzonders in die tijd? Nou, bij wijze van, ik ken meerdere boerenjongens die ja, voor de algemene ontjouwing hadden ze eerst op Ulo geweest. Dat weer meer als op een HBS, maar ik ging een broer die weg in de hoek en mijn huid wou eigenlijk had dat ik controleer. En dat wou ik niet. Waarom net? Ik wil boer worden. Je wil gewoon boer worden. Ja. Ja. En dat hoef je in die tijd nog net voor trottelen? Nou, nee. Nee, dat kon je zo nemen. Nee. Goed, ik ga even naar Dirk Bil. Het verhaal van de boerleiter, het was niet best, maar het was ook niet echt armoedig. Nou, niet helemaal goed? Nou, ja, nou vergelijk je daarmee kleren. Ja, duidelijk. Dat zetten we er even aan. Maar ik wou er even tegenover plaatsen, Bil. Wat deed jouw huid? Mijn huid die wagenier. Want jou waren je bent van hetzelfde jaar als Ja, ik ben Oorzingaard. van hetzelfde jaar, ik ben ook van 15. Ja, je huid wel garnier. Die wagenier. Een beetje onpiel eigenlijk, denk ik. Nou, nee, dat was Nee. zo. Dan had je aan genier, dan had je 3, of 4 maanden later waren gewoon die handen wat minder. Dat hong er ook weer van, wat weer verboden. Ja. En kijk, dat had een voorgeschiedenis. Want er waren ook nou eens een staking geweest voor de tijd, hè. Dat er gewoon, nou, en dat er plaats nu naar de gang en dat worden eigenlijk alle garniersland, losland, dat de kleine landbruikers gehuurd worden. Ja. Dus, maar het had ook tot gevolg dat de opbrengsten, wanneer dat goed was, zat er nog wel een loon in. Maar door in die mijn jaren, toen liep dat harde weg. Ik weet bijvoorbeeld dat ze een jaar had hij dat er 100 gulden bij moest, want mijn broer die hoopt dan ook naar met op land, dat ze tegaar het hele jaar werken en dat er 100 gulden verlies was. En het jaar daarop, toen hadden ze 100 gulden tegaar verdiend in een heel jaar. Die 100 gulden erbij. Je zegt het zo min of meer tussen neus en lippen deur, maar dat waren vermogen in die tijd. Ja. Waar moest dat wegkomen? Ja, maar dat waren de totale inkomsten, 100 gulden. Ja, maar je zei er moest ook een keer 100 gulden bij. Ja, dat... Waar moest dat wegkomen? Juist, kijk, dat moest hier op de weg komen. Ja, Want zien we waren 100 gulden per geld. precies. Hè? Ja. Want kom zien, het is Oorzinga, die hadden het nou over botsjes. En dat is nou al duidelijk geworden, maar zien, toen hadden we ook nog halve cent. Hè? Ja. Wat? Dat tekent wel, kijk, dat is
hoeveel waarde dat het geld toe hadden ten opzichte van nou, dat is niet meer te vergelijken. Nee. Ozinga die ging naar de HBS. Ja, Jou stond als 9-jarige al met de vis in de hand te dat zwaaien. hè? was vrijwillig. Dat was vrijwillig. Dat was vrijwillig, ja. Dat, Was het echt vrijwillig of was het noodzakelijk? Nee, het was vrijwillig. Ja? Ik wou graag wat handel doen. En toen begon ik met bokkers en er is wel eens toen als mens zei, schaam je hem niet dat je hem die jongen met de zutel laten bij de riekelaars. Maar ik vond dat mooi. Zo heb ik met veeshek gezuteld en later ook wel met groenten. Maar ja, toen kwam dat zo, dan kon ik naar Belgium toe en dan kocht ik groenten. Maar toen kwam ik daar een keer als schooljongen, ik kwam misschien een jaar of 10. En toen zeiden ze aan particulieren wordt niet meer verkocht. Nou, ik dacht, daar zal ik ook wel bij horen. Dat zie ook, dus toen ben ik daar ook weer mee afgehouden. Ja. Maar ik heb tot 12 jaar naar school gegaan. Dus jou hebben gewoon de lagere school gemaakt? Had Gewoon dat de in? lagere school, ja. Ja. Hadden jou zelf geen doel om verder te leren? Ja, of ik kon wil het niet? graag verder Maar leren. dat kon niet? Maar als hij zei, 12 jaar is mooi genoeg, dan ben je zo gestudeerd naar het land. Wat Ja. verdienen. Dus toen kwam je bij Huid in bedrijf? Toen ben ik een jaar, anderhalf ben ik bij ons huis geweest. En toen ben ik bij Sloop gekomen in de jamfabriek. Een jamfabriek? Jamfabriek, ja. Jamfabriek, de Piep staat er nog. Waar? En Sint-Anne. Ja. En daar heb ik 5 jaar gewerkt. Maar ja, de tijd die was niet zo fleurig. En toen heb ik na 5 jaar, toen was ik dus een jaar of 18, 19. En toen heb ik dat ding gekregen. Of maar weken de mijn tijd. Dat ze zeiden, nou, ja. we moeten inkrimpen. En toen verdiende ik 11 gulden in de week. 11 dat gulden in de waren- week. Hè? Wij zeggen nou allegaar, dat is niks. Maar hoe looi dat in die tijd? Nou, dat was zo, van die 11 gulden, dat kon ze men van huis houden. Toen ik thuis kwam en zei, nou, ik heb ding gekregen bij mijn baas. Toen zei ze, toen goeden ze. Ja. Want ze zei, nou, dat kon ik van huis houden van 11 gulden. Jou leveren dat ook gewoon in? Vrijdagavond, zaterdagochtend? Bij zaterdagochtend. Ja. Ja. Daar waar ik Ja. niet praat over. Nee, De nee. Bill kwam thuis en mem stond klaar Ja. 11 gulden pakken. Ja, dat is, wij hadden 2 kwartjes buurgeld. Daar moesten we iets van doen. En daar konden we ook wel mee toe. Want we hadden een soort law, we kochten een halve dapenleuten voor stuur. En dan hadden we een heel groot deel. Ja. Hé? Ja. Maar jouw inkomen betekende dus een stukje levensonderhoud voor de rest van het gezin. Ja, voor de rest van, ja. Dat, ja. dat valt dan weg. Ja. Ja, Ja. en dan is er denk ik mineur in het gezin. Ja, dan is het mineur, ja. Ja, want het is met Narmen een voorbeeld. Wij slachten dan zelf wel eens een schaap, dat deed de slachter dan. Nou, als hij het laatste schaap, weet ik nou goed, dat kocht hij voor 20 gulden. Dat is een heel ding. En maar er zat ook 100 pond vlees aan. En 20 pond vet, zo'n grauwe neerwaard. Ja. Dus dan hadden die schapenvlees voor 2 dubbeltjes het pond. Ja. Dan kon het een stukje leien. Ja. Maar maar ja, de prijzen die waren dus zo. Maar kijk, het was zo, dat heb ik ook al eerder verteld, dus een keer aan hem, aan Lolge Akker, van dat ik bij een vrouw kwam. En dat ze zei, nou, ik heb voort nog beiden, ik moet nodig een paar nijlakens hebben, maar toen verkocht ik ze grote 2 persoons voor 1,25. Maar dat ze zei, nou, als het naar de stuur gaat, dan, want het kon niet leien. Ze hadden eigenlijk niet centen te kopen. Hè? Nee. We met jou min of meer ongemerkt al even opstapje maken naar wat je later gedaan hebt. Jou bent nog even verzekeringsagent geweest. Nee, dat zou niet worden, maar dat wou je niet, hè? Dat wou ik niet. Nee, dat wou waarom ik niet trouwens? Want dat is toch een baantje waar je, nou, weet je jezelf wat opwerken kennen, hè? Ja, dat kun je wel opkrikken, maar het is, ik zei altijd, ik wil in de handel, maar ik wil wat in de handen hebben te verkopen. Ja, geen polissen. En nee, de polissen, ja, maar door het verzekeringwezen, en dat weet oorlog ook wel, vroeger lag het verzekeringwezen op een heel ander vlak als dat het nou is. Het was er wel, maar het was eigenlijk voor mijn gevoel na een opkomst. Ja. Het is nog veel beter dat alle geregeld. Jou En dat ging, lijkt me niet. jou ging met lappies bij de deur langs, textiel, Ja, lakens, Ja. ook kleren. nee, ja, die hadden alleen onder goed. Ja. In het begin. Je kan alles niet metslepen in een koffer. Hè? Dat liet me iets verschrikkelijks. In zo'n tijd met eigen handel bij de deuren komen. Jou geeft het zelf wel even aan. Mensen die het altijd zeuren van ja, kinderen die een stuur kinderen die een kwartje, Ja. ik heb eigenlijk geen geld. Ja. Hoe was die handel in die tijd? Die handel die waren, nou, eerst was dat niet best. Ik was eerst, dan was ik de hele week op stap. En dan door het eerste, ik heb in juni mijn ontslag, en juni mijn ontslag gekregen, begin juni.
En ik ben 25 juni is mijn eerste factuur die ik bij een grossier gekregen heb. En door het eerste half jaar verdien ik 6 gulden per week. Daar waar ik de hele dag voor op stap. Dat waren 5 gulden minder als bij de jamfabriek. 5 gulden minder. Ja. Maar het waren altijd naar 6 gulden. Ja. Ja, beter een half jaar als lekker op. Precies. Want er waren ook een soort werklozen. En toen bij de steunuitkering enzovoort waren er niet. Wij geen werk hadden, dan hadden we ook niks. Nee, duidelijke zaak. Ik moet nog even naar Oorzen gaan, want ik moet nog even één dingetje ophalen. Johan de Krek, hier in de Kreklevenhoer, daar in die stad, daar hebben we een nijsbulletins, dat er heel wichtig nijs wie. Daar ben je ook eens een keer in een demonstratie terug te komen, die nogal behoorlijk krachtig wie, heb ik de indruk. Hè? Tenminste, wat het gesproken woord ongeet. Nou, ja, dat zijn, ik weet niet, het weer correct voor de kleintijd. De weer de Erebroek, die weer naar minister-president. En dat weet ik nog, dat ze daar rond, ik heb zelf net in die optocht rond. Maar aan de ene kant van de kelders, voorstreek, rond ploegie. En aan de andere kant ik. En dan raap ene ploeg, wie maakt onze centen zoek? En dan antwoordde de andere ploeg, Ruis de Berenbroek. Dit is net verjitten. In de studio bij ons zit Dirk Bil uit Sint-Anne. Hij wenne vroeger aan een oude beldiek onder Sint-Jabek en hij is dus nu een Sint-Anne-buurster. En ook in de studio hebben wij Johannes Oorzinga. Hij wenne het nu in Droriep, hij wenne vroeger in Dijnem. Bij de man binnen in 1915 en hebben we de crisisjaren mooi maken. Dat is het tijdrek waar we op dit tijd over praten in de eerste aflevering van Net verjitten. Oorzinga, we hebben het al even gezegd, je hebt weer boer, je woont dat ek worden. Er wie
Als er overproductie wie bij de boeren, dan moet je hem kei inleveren, hè? Ja, er ben ook kei inleveren. Hoe het precies weer, dat waar ik net mee te zeggen, maar ik weet nog wel. Ja, er waren dan, ja, ze waren geclassificeerd en zo wat hen in die kei, die werden slacht en dat was bleekvlees voor de lui die in de werkverschaffing en in de steun waren. Ja. Die konden dan bleekje vlees krijgen, zo goed, maar nou, weet wie dat voor kwartje, dat weer dan zo'n liters blik. Een liters blik vlees verkwart je dus. Ja. En dat weer speciaal voor werklezen, mensen die het net in hun onderhoud verschenken konden? Daar weer het voor. Ja. Hien je dan als boeren wel eens het gevoel van, ja, dat is echt mooi, wij produceren, we doen ons best, we produceren protten, maar we worden straf voor uw productie en dan gaat het naar mensen die het net werken. Nou, dat er zo wat bij zit. Ja, de boer zelfs kreeg net van dat blikje vlees. Maar een graaidboer die was een deelloker. Ik weet niet dat je weet wat een deelloker is. Nee, dat mag je even niet lezen, hè? Nou, dat was een keel dat die te verraad kwam. Ja. Nou, daar redde die boer hem zelf nog. Had je begrepen wat ik bedoel? Ja. Mocht dat wel trouwens? Nee, dat nog, nee. Nee. Nee, maar dat ben je wel meer dan net nog. Huh? Zo. Dat zeg ik me net vertellen. Nou, dat mag best, ja. Het is 60 jaar in, dus je wordt er niet meer verstraft. Nou, ik ben naar slachters, zo'n, die werd dan een beetje in huid, maar die kwam dan, doe ik een keer, net buurtje, maar daar in de buurt, en fijn, en de vrouw in het werk, die hoede neer van hem. Nou, en toen prottelde die jongen daar door. En zo, die boeren, die horen eigenlijk niks meer. Nee, je moet de mensen zeggen, ben ik eerst het jaar. Zo doen we het meeste vlees. Ik weet het net, krijg meer een stoer of zingen toverpoen. Daar zie je dat. Ja. En zo is dan nog een bollen. Een deelloker kreeg je helemaal daar dus niks voor. Ja, het vel bracht dan nou een kwartje of zo wat heen op. En nog een bolle daar graust niet dingen naar Rijksdal. Dus dat weet ik niks. Nee. Dat in de maaitijd, de massa kijkjellen, nou dan hebben we tegen nog een kelvlees zitten. En ik belde in en je hem niet zeker nou een skip. Zo ben je een skip. En dan bij die lam, dan sneuvelen de rekboordingen. En die dan wat goed weer, dan rijden we de rek mooi. Ja. Ja, je wordt creatief en inventief in altijd maar. We lezen in dit programma echt wat verbindings tussen doelen en... Ja, maar voor de microfoon maar. Dat, ja. Dat is zo'n oorringen die hadden over dat vlees voor een kwartje, de liter. Maar komt bij ons, kregen de werklozen, dan hadden ze cornetbeef. Dat wordt een soort invoer van die grote blikken van 5 en 10 kilo. En die worden voor de werklozen. Die kregen daarvan. Die moesten not in de pan hebben. Maar wij hadden ook een familie, die dat waren omkeer mooiker van mijn vrouw. Die had nou niet als hartslag. Wat nou voor de honden gaat. Ja. Dat kregen die, omdat maar een beetje kostte. Ik heb begrepen tot aan bargenkoppen daar. Bargenkoppen, ja, maar dat was vastelijk eten. Oh. Ja, joh, Bargenkop, ja. dat waren zo. Ja, ja. Maar dat hartslag, dat was, nou dat wordt nog niet meer een dag, maar dat was feitelijk, dat is nou hond eten. Ja. Ja. Maar dat wordt, omdat het, dan had je een paar voor 2 kwartjes. Ja, juist. Daar gaan we toch. En een koerde maag vol, hè? Ja. Wat ik steeds hoor, wij proberen wat verband te lezen tussen doel en no. Had ik het verhaal hier van keien leveren bij de centrale, het wordt inblikt en van werk lezen. Boeren die het in deze tijd te volle produceren, die krijgen dus aan de superheffing om eren. Het is wat vergelijkbaar, Rozinga, hè? Ja, dat kun je doen net. Dat kun je doen net, door die ze de productie beperken
ik zei van die kuilever inderdaad, maar die moest niet naar kaal werden. Moest een kalve kei werden, dan gewoon keel ik niet. Ja, precies. En je mag net meer vrij taal kookjel aanhouden dat je woont, dat die ongeveer vasthoudt op het vierde deel waar je om elkaar heen. Dus dat wil zeggen, als je, ik neem nog maar wat, dat je 32 met elkaar heen, dan mag je 8 kookjellen aanhouden. En die waren sketst, daar kon je skets op krijgen. Een skets, zei je. Ja. Wat is dat? Als een keer was sketst, dan kon er verhandelen worden. Oh ja. Zo, de sketsen, die ben nou correct afgeschaft en dan hadden ze die flappen in en kregen Ja, dat precies. aan herrie over is. Ja. Dus toen begon de veehouderijcentrale. En nou ja, dat had later altijd, nou we gingen dan moest je had altijd naar zijn wijst, als je vee leverde dan maar bewijzen van de gezondheidsdienst. Nou, dat weer er doen dan net, dat lukt net, maar die skets die Een moesten skets vol. Ja, nou krijg je een dingje in de eren. Hè? Ja, het komt toch weer wat waarom. Ik ga even naar het beeld. Hè. Want jou ging dus bij de dwarrenloons, maar de waarde die ze krijgen neemt hebben. Ik heb me wat verbaasd dat er naaimachines bij waren. Ja. Die sliet hier toch net in die tijd? Ja, dat wie wel zo. Wij verkochten ook naaimachines, dat kwam zo. Die kreeg ik over. Toen Joris van Kam, die had textielzaak in Sint-Jawig. En dat wordt overgenomen door Venema. Maar Venema die wou die naaimachines niet hebben. Toen heb ik die naaimachines genomen. En dan hadden wij zo, wij konden goedkoop, want daar was over het algemeen, dan kwam de zinger, die kwam met nabetaling. Alle weken een gulden nabetalen om naaimachine. Maar dan waren die machines duur. Maar wij verkochten ze contant, maar dan konden wij veel goedkoper. Ja, ja. Maar het waren bij jou wel contant betalen? Ja, dat moest contant betaald worden. Ja. Want anders dan zat er niet meer geen haar meer op het huis. Nee, precies. Als je bij de deuren langs komt, dan zie je letterlijk in de keuken van een prothuishouders. Ja. Zag je daar een boel financieel leed? Nou, financieel leed zien dat deze, wij gewoon wel. Wij gewoon dan zei nou ja, dat is dus hier dat hier de armoede om de hoek van de deur komt. Maar kijk, er zijn ook een hoop vrouwen, dat zijn kunstenaressen, hè? Ja. Dat ze zeggen nou, wie kent met een beetje, kan het netjes krijgen. De ene die dan ook weer meer maakt dan de andere. Zie, zo kwam de armoede niet om de hoek. Ja, waren je al maar van, ik lever het aan en dan is betalen, altijd? Nee, dat kon altijd niet. Komt, ik heb ook een geval gehad van mensen die, daar kwam ik in, zei die vrouw, ze zei nou is het wat. Want dan zitten we voor een moeilijk probleem. Dat waren meesten oorspronkelijk wel uit de goede middenstand. Ze hadden ook wat vee en wat stukjes land. En toen zei ze, nou is dat zo, nou is er een storgeval bij ons in de familie. Maar mijn man die had niet meer een fatsoenlijk pakje kleren aan dat hij afgegrafenis ging. Dat kan niet meer. Kan jou dat ook schikken? Dat wij een paar kleren kopen, en luwt op jouw naam. En dat we dan alle weken een riesdaler betalen. Zie, dat kwam ook voor. Ja, in het heel daan. Dat heb ik denk, ja. Kijk, maar dat is honger van daar zijn de mensen ben wees. Kijk, als je maar met eerlijke mensen te doen hebt. Ja, en jou kon je Pappenheim meteen. Ik kom in Pappenheimers, want zij beloofden een riesdaler. Maar het werd veel gauwer betaald. Ja. Dat is nou niet meer voor te stellen, hè? Een pakje kleren kopen, waarvoor ook maar voor een begrafenis. Ja, mensen moesten wat goed in de kleren doen. Ja, men moest wat netjes komt. Die wou niet met die armoede, wou je bij je hele familie komen, hè? Dat werd hem. Ja. Dan zag de hele familie dat het er schoor hem heen. Ja, kijk, het waren een armoedige tijd. Iedereen wist het ook. Ja. Maar toch probeerde iedereen dat toch nog wat te verbergen. Ja. Vooral binnen die eigen muren te houden. Ja, kijk, het is, jou schaam je er wel voor, hè? Je kunt er niks aan doen en toch schaam je ervoor, hè? Je komt er toch in verzet uit, hè? Ja. Want je bent dan oud ik.
En achter oude diek luidt de Waddenzee. Ja, En er stonden de meesten in de werkverschaffing Ja. wel in te scheppen. ja, ja. Ja, Dat moet een oorgang geweest hebben, denk ik, voor die mensen. dat is een oorgang. Je waren een kuddedier, hè? Als je dat nog zagen, dat daar is 400 mensen die trokken naar de zee in. Om daar gultjes te scheppen. Nou, dat is niet zo best. Nee. Hè, en dan was het zo, nou, dan stonden ze daar weer of geen weer, maar men kon er maar in die zee verkeren, totdat het water opkwam. Hè, dat is weer tijd waar dat ze verdwijnen kon. En dan voor soms 8, 9 gulden in de week kwamen ze met thuis. Ja, en dan werken ze niet 38 uur, denk ik, hè? Nee, dat waren altijd op tijd. Op Hè? tij, Dat hè? waren verschillende Ja. tijden. Op de hadden meest ze, hè. onmogelijke tijden Ja, moesten ze het slikken. ja, ja, Ja. ja. Weer of geen weer. Ja, precies. Ja. Ik ga even naar Rozinga nog. Want je moest in dienst. En ja, joh hier niet slecht, hè? Joh wie een echte grenadier, zeggen ze in jou. Dat zijn ze, Jim. Ja. Ja. En Omke zei, want Omke die hier nog even vochten, of altijd Nou, nee, net vochten, want we waren neutraal, maar die wie in het regiment was tijdens de Eerste Wereldoorlog, die zei, je moet er maar onderofficier worden, dan haast het goed. Ja. En je had het dien. Ja. Je bent bij de grenadiers komen. Ja. Ja, dat wie in 1934. Ja. Achteraf zei je maar 4 jaar voordat de oorlog uitbruts. Ja. Ging je bestel zien dat het misschien ook wel eens gevaarlijk was kunnen worden koer? Ja, nou dat was het zeker. Maar ik weet nog van het tamboermeter, dat is jaren daarna dat het grote militaire opdrachten ben en dan zie ik op de tv. De tamboermeter die rent voor de tromslagers uit, helemaal geen grote staven. Ja. Nou, dat was een heel apart man. Een hele grote snor. Als we rondrijden moesten, voordat we op mars gaan door de stad. Als het dan appel weer, hè? Het geeft acht, het zou weer. Dan draai je er eerst nog eens in die snor, draai je hem om. Zet je goed jongens, zei ik zeg maar, als je achterom, dan kon je de punten van de snor zo zien. Ja. Maar dat was een heel... Doe er een beschouwen. Dat, hij weer dan ook wat astrologen, weet ik hoe je dat neemt, de sterrenbeelden, daar goochelen ermee om. Maar er was een sterke man in Europa en die kwam in augustus in het teken van de leeuw en dan was het gevaarlijk. Dat mag je even uitlezen. Nou, die blikken, dat was Mussolini. Juist. En Mussolini is inderdaad in de nazomer van 35 in die Abyssinie invallen. Ja. Zo, dat wie in zekere zin al begin en wie en ik bij me daar in het eerst lagen dat wie een Nederlandse Duitser of een Duitse Nederlander, hoe je het maar nemen wil. Maar die was dus bij ons in het eerst. Maar die bijna was in Duitsland en die hier daar nodig was, jongen. En had die officieren en adjudanten dan aan het uitlezen wie wat er al hier gebeuren moest. Dan is het meerdere keren geweest dat er zei, mijn heren, dat is 1870. Ja. Hoe zei ze, Frans-Duitse oorlog, die methoden in zijn jaren nog. Ja. Nou, en dat, hij heeft goed, jongen. Ja, dat bleek achteraf. Hè? Ja. Ik ga even de beeld. Ben je ook in dienst geweest, Bill? Nee, Nee. ik had broeder eerst. Broederdienst? Ja. Ja, dan kom je er prachtig aan. Ja. Waren je daar gelukkig mee of had je zoiets van, nou, och, Nou, ik had er nee, wel het in wel. spijt me. Ik Ja? was wel een beetje avontuurlijk, dus ik had eigenlijk de wereld wel zijn willen. Maar, en dan waren een van de kazen, daar zou je gaan onder eerst. Ja. Je komt met andere mensen in aanraking. Dat had ik wel zin aan had. Ja. Maar ja, komt dat, het was nou een keer zo. Dus als jou in dienst moeten hadden, dan had je soort van, Ja. ik ga erop al. Ja. Ondanks de tijd, hè, bedoel ik dan maar. Ja, dat is, ja, misschien daar praktiseer je dan niet over. Nee. Dat praktiseer, dat is dan, als je al een jaar of 19, 20 bent, dan laat je dat nou niet zo zwaar op hem maken. Nee.
In de ronde 3 kwartier hebben we hem van Johannes Oorzinga en Dirk Beel Jerkin hoe zij de crisisjaren beleven hebben. Gewone mensen die confronteren waren met maatschappelijke ontjouwing, werden zelfs haast neer ontwaan konden. Er waren zelfs meer van deze gewone mensen die de crisis onder lijf ondervonden hebben. En elke had er zelfs zijn eigen gedachten bij. Op een rietje zet de eerste gedachten van een tal mensen die de vraag kregen: waar denk je aan bij het woord crisis? Ja, Onder de mensen. wie En dat slim? hoop, ja, dat was zeker slim. En ook na een hoop door drankgebruik, zeg maar zeggen. Dat hoort misschien wat raar, maar dat kan je me nou best herinneren. Omdat we het ook in onze eigen familie hadden hebben. Maar dat het de gezin ja, ergens hun leed, om het zo maar te zeggen, wat verdrinken moesten. Ja. En dat waren een eigenlijke tijd. Maar dat waren dan in die bekende 30er jaren dan. Nou, de jarmoeder die er weer bij de mensen die geen werk hadden. Van de grote groepen heen die naar het slecht moesten. Voor 8 uur gewoon in de week. Ja. En dat daarbij, dat is punt 1, maar echt te genieren. Komt het deze, ik reis door mijn koffer. Oh. En dan kan ik bij mensen en dan weet ze, dan krijgen ze 2,5 cent voor de melken, een liter melken. Die wat kei op in. En dan koen ze eigenlijk niks keepie, het weer jarmoeder. Ja. Ik ken dat eigenlijk mijn heel sterke geval, ken ik dat wel zeggen, dat ik bij mensen kwam die altijd hard werken en dat er een in de familie staan weer en dat ze geen kleren aan hier om op gewoon te komen begraven. Nou, ze zei jarenmoeder, ha ik persoonlijk net ken, maar ja, het weer kwam net zo om vanzelf. En je weet er wel mensen die net zo'n groot inkomen hebben, ha wij zelf net zoveel lezen hoor. Ik weer bij ons huid niet in huis en ons huid het nooit een dag werkloos geweest, want die wie arbeider, vaste boerarbeider en dat wie maar 4 uur beginnen. Dat jongens saais melk en het landwerk en al en van die ene boer in de oren. Naar de oren, dus ik wil me zeggen, echt jaren moet onderleven, ha ik net ken. Orenmeesken, ja, weet ik echt nog wel van goons, die zitten in de schulden, die kon net al je betalen. Nou ja, er ben dan ook weer gewoon, die hadden niet gedaan als ze dat niet konden, maar het zappen net zo rom in die jaren vanzelf. Us huid die verdienen 18 goen als verste boerenarbeider, maar er weer een oude die maar goen of 14, 15 heen. En als ze dan steken wat bij heen, ja dan wie het net zo hele rom. Ik weet van mezelf nog wel dat ik trouwd ben. En wij hier een huisje, een kamerman liet ze haaltje en steekt tuin erbij. Verzaten gewoon niet hier. Dat we hier gewoon 50 in een week. Maar ja, als je dan maar s'avonds eigenlijk gewoon een steun hebt, dan sappert het net zo rond. En dan weet je wel waar je ermee heen moet. Wij wisten net zo zeer wat er gaan winnen. We willen een beetje jaren van wat, maar terwijl je jong bent, dan sla je er langzaam 8 net op. Wij waren langer wat jongens erbij ben nog wat gauwer grooters vroeger, maar ja, had je het dan net nog live ondervinden. Nee, dat kan ik net zeggen. Ik had altijd wel aardig goed hoor. Zelf had ik een man uit de waan, maar die verhaal heb ik wel eens, ja, dat het daar krap weer, oosterkrap. Die hier daar eigen werk. Dan gaan we maar een keertje sinaasappels te streken om die te verkopen, om maar cent te verdienen. Dit is net vergeten. Wij zitten in de crisisjaren en je hebt reacties van samen wat burgers die tijd ook meemaken hebben. En wij praten erover verder met Johannes Oorzinga uit Dronriep en Dirk Beel uit Sint-Anne. Ik wou even naar jou toe, Bill. In een van de fragmenten hoorden we al zo correct. We wisten niet precies wat er in de wereld gaande was. Het was toch een tijd, werd al wat gebeurde.
Oorzinga had het correct genoemd, Mussolini, inval in Abyssinië. Wisten je hem wat er gebeurde? Nou, niet, wij hadden dat niet volledig door, maar wij waren wel aardig op de hoogte. Het komt dat wij misschien ook door onze opvoeding en door onze dichting, wij hadden als vereniging, wij hadden een jongelingsvereniging. En er worden wel degelijk de problemen en de politieke vraagstukken worden er besproken. Er wordt over politiek praten. Er wordt over politiek praten en ook stevig. Hoe dacht men over de politiek? Hoe dacht Jem over de politiek van toen? Kun je dat nog voor de geest halen? Nou, dat was heel verschillend. Wij over het algemeen zagen we niet dat we zijn, nou het heil moet uit het oosten komen. Daar waren wij wel huiverig voor en wij worden ook van verschillende kanten. In de kranten worden je daar ook wel op attendeerd. Ja. Er waren natuurlijk ook anderen. Dat is, ik kan hier geen naam noemen, het ben ook wel eens dat later vooraanstaande personen waren, die het eerst wel helemaal dat ze zeiden, nou, dat ligt ons toe, dat het goed komt. Ja. Want je moet niet vergeten, het was het broodvraagstuk, hè? Dat was aan orde. En wanneer dat men dan denkt, nou kijk, vooral in het oosten, werkeloosheid was er niet meer. Dat was een grote straf hier in Nederland en dat had je daar niet meer. Nee, alles was aan het werk en werk is eten. Als we over het oosten praten, voor de duidelijkheid even, dan praten we over Duitsland. Dan praat je over Duitsland. En dat dus, hè, werk is eten. En dan was het zo, dan zei men ja, maar daar zit ook een hoop goede punten, hebben ze. Ja. Wij konden het natuurlijk het geheel niet, de landhonger van... De landhonger konden wij niet overzien die het Hitler hadden. Ja. En wat uiteindelijk zijn bedoeling was, maar dat kon geen één. Dat kon Chamberlain ook nog niet. Toen hij de laatste keer met de paraplu daar naar Duitsland toe ging om oorlog te bezweren. Nee. Sommige mensen zeiden van ja, we hebben de keuze. Mussert of Moskou? Ja. Nee, zo hebben we het nooit zien. Zo hebben we het nooit zien. Want kijk, wij hadden gekregen dat deze... het ene valt het andere op, want daarvoor hadden we gehad, dat we altijd zijn het gele gevaar. Hè? Ja. Dat hadden we ook in onze jeugd, dat was altijd het gele gevaar. Zien dat was de grote vijand, ja. Daar we bang voor wezen moesten. En toen zakte dat al en toen kwam dat Duitsland helemaal weer op werken kwam, Okay. maar Rusland niet. Rusland was er niet aan orde. Voor jou persoonlijk, zag je Duitsland als een potentiële agressor, als een potentiële vijand? Dat is niet meer te bekijken hoe of dat toen waren, omdat die nou achter de geschiedenis staan. Ik ken op dit moment ik niet meer zeggen, nou zo en zo zag ik het ook aan. Want kijk, dat is een standpunt, dat is ook door de gebeurtenissen, door de praktijk is dat wijzigt. Begrijp je wel? Dat kan ik me nog niet meer herinneren, hoe stond ik toen precies daar tegenover. Nee. Ik zal correct leven, Mussert of Moskou. Laten we Moskou even buiten beschouwen. Mussert, opkomst van de NSB. Merkt je hem daar wat van op het beeld? Merkt je hem daar wat van op het beeld? Nou, in eerste instantie weinig. Weinig, ja. Dat waren een klein ploegje, dat merk je niet. Heb je zelf ooit dacht van, ja, die mensen vertellen, daar zit wel wat in? Nee, in die zin niet. Komt dat onze antirevolutionaire opvoering was van die aard, dat genoeg teugen weggaan dat we direct niet met onze zwaar gaan. Nee, in je vereniging, weet je wel, in zat, ja, die zorgde ja. daar denk ik dan ook voor. Hè? Nou ja, onze JV daar hadden wij een probleem mee. Dan kwamen wij tot de conclusie dat we zijn, dat is niet. Nee. Al hoe mooi het lijkt. Oorzinga, ja, je ziet het in het dienst. Nou ja, dan denk ik dat je vanuit die positie wel wat meer mee krijgt van gevaarlijke situaties. Je zit in het leger. Als er wat gebeurt, maar dat leger in actie komen. Merk je hem daar iets van? Ja, wanneer ben je nou? Nou, je bent in 24 in dienst komen. Ja. Nou ja, toen ga ik niet om aan het tjenen. Ja. Ja. Dus waren je weer af. Ja, dus in die tijd zei je van nou nee, in dat leger heb ik daar... Nou, we zo'n achter wat gebeuren, zo'n we werden neutraal blijven. Ja, dat die een beetje de algemene gedachte. Ja. Ja. Nou wie je hem boeren, hè? Het ging wat minder. Je moest wel eens wat kei inleveren, want wat overproductie. Dan komt er zo'n Mussert. Die toch een aantal ideologieën begint uit de spuien van je. Nou, misschien ken die man wel. Nou, dat Mussert, als je geen doet. Ja, kreeg ik een landbouw en maatschappij.
Dat had onder de boerenraad een grote opgang gemaakt in die tijd. Dat we nou een oud-staatssecretaris van Landbouw ook een zekere Smit, dat we de grote man ervan. En nou die kwam erop, het boerenland, dat werd eigenlijk van appers. Ze hadden jorden daar hadden ze weer. Dat ze wel moerassen en het boetendiksland, dat met verwild lezen en weet ik wat wel ingenaar. Maar ik weet nou wanneer het precies weer. Maar dat wie ik in het begin van de 30er jaren, toen weer er een voorzitter van de Rotterdamse Kamer van Koophandel, ze hoorde ik het nou weten, en van Mandelen, die zei, laat dat hele land maar braak lezen. Wij importeren volle verdediger als het het jaren aan bouwen. Ja. Ja, echt zo'n revolutionaire gedachte. Hij ook zelfs, of misschien hij er ook wel net een naaidacht doen, toch van ja, wat die NSB wil, dat is misschien wel goed. We weten wat we weten nou wat we nou weten. Ja. Dat wist niet hem net. Nee. Dus orengedachten ben heel voorstelbaar. Ja. Hij ook zelf ooit toch van ja, dat liep het mij wel wat. Soms wel. Soms weer net, dat gaan op maar. Ja. Ja. Hoe wordt jouw keus bepaald? Ja, hoe weet je keus bepaald? Nou, je jaren doe eerst, ik zeg maar zeggen, dat de boeren in Duitsland gewoon beter kregen. Ja, dat kan wel terug, ja. Dat kan terug. Ja. Ja. Dus denk je dan, hey, Nou, dat is misschien zeg ik nou net. Nee. Als je dat landbouw en maatschappij, dat is de letter, de hele dag in de oorlog kun je wel zeggen dat eigenlijk daarin opgang. Maar ja, dat weer doe. Dus dit weer dat belangrijk. ja, dat wie een hele wichtige zaak, heb ik begrepen. Het is 7 minuten voor zo'n. Ik maak toch nog even mijn imsien naar doe en no. Ik draai hem even om, ik ga even naar Bill. Wat we horen is toch een verhaal van zo niet geweldige armoede. Bij sommigen zeker, bij je persoonlijk misschien iets minder. Had je nou om je heen zien, in deze wereld, is elke dag een stukje verbazing over de luxe die er is? Hou je dat bij je? Ja, komt het is, wij zien alleenig, ik tenminste, zoals ik het zie, dat de ontevredenheid groeit. De ontevredenheid en de criminaliteit die groeit. Ja. Als ik daaraan denk dat vroeger dat Jan Herma aan oude dik van oude Silo met de melkwagen, en dan had hij daar een kistje naast het hockey, en dan lagen alle putjes voor de boeren in. Ja. En dan liep je over alle bruggen, liep je neer, maar die putjes met geld die bleven er liggen op die wagen. Nou, dat is nog maar één voorbeeld, maar dat kun je vandaag niet meer voorstellen, want dat zou niet één keer meer goed gaan. Nee. Dat was zo gauw. Ja, dus je zeggen van, wat we nou hebben, leidt daartoe? Nee, komt de meer raakt nooit vol. Ja, ja. De ontevredenheid die groeit steeds. Men is niet meer tevreden met wat men krijgt. Ik ga het kort maken. We hadden een van ons kinders, die kwam eens bij ons en die zei nou moet men eens begrijpen. Tegen mijn vrouw. Nou vraagt die jongen dat op zijn verjaardag. Hoe vindt men dat? Mijn vrouw zei heel gewoon. Ja, je hebt toch zelf ook wijn willen. Ik bedoel, maar het is wat is nou een cadeau? Ja. Doet wij, als wij vroeger dan was dat zo, nou dan waren Doosje buurdoeken, een paar nieuwe sokken. Dat was fijn voor Sinterklaas en kreeg je een nieuwe overstupper, dat was heel wat. Maar het moet nou fijn omdat de kort vol moet of de door moet vol. Maar het moet nou grote cadeaus wezen, ja weet ik het. Er is nou geen grens meer. Nee, maar dat is iets wat jou, denk ik, nou nog wel een storen zal. Omdat je weet, moet jou Ja, maar zie je, ik zie nou dat door de welvaart
dat we door de welvaart, dat niet alleen zaligmakend is, maar dat we daar juist door achteruit gaan, dat de ontevredenheid groeit, en de diefstal die groeit, de criminaliteit. Als we dat zien, ik kan jullie vertellen, het is zo slim. Ja, onze jongens die hebben winkels. Maar ik weet niet eens meer hoe vaak er inbroken wordt. Nee. Dat is heel gewoon. Daar zien ze niet meer vanaf. Dat er 1 keer in de week in de winkels inbroken wordt. Om te stelen. En dat het nog voor drugs is of het moet voor aans, dat geeft niks. Maar komt het mijn en dijn, komt niet zo gek meer. Nee. Het is 7:03. We gaan nog 1 keer waarom in de tijd. Voor het lezen. Ik hel hem zo stadig gewoon van efteren in. Zijn megere jermtakken hongen op het stuur. Nou wie het naast hem. En ik joeg mij ek voor oer. Toen vochten wij de Gerrits in een voele wien. Ach, zei er. Krijg als juster hier een goede dag. Een dame met een pakje en een automan. Ik merk zien de egen en skril ervan. Ja, zei er. Eten bloot er wel. Dat wordt net waai. Ik vreeg naar zijn handwerk. En ik zeg hem aan. Hij wie als stalfeind lang verliezen naar Duitsland gaan. Doe in hem in. En hij hier van alles dienen. Nou die er niet meer. Maar hij hopen jet op morgen. Het kent als zo net blijven. Is het wel, meneer? Waarom die namen? Wie dat om in hiegele kleen? Toen breek zijn ketting en hij bleef daar niet flint staan. Ik gie maar verder. Morgen wil ik mijn fiets net meer. Het is 1 minuut van zo'n oren. Dit was zo'n beetje de laatste woorden van de eerste aflevering van Net Verjitten. U dank Geert voor deze aflevering. In ieder geval uit naar de heren Dirk Bil uit Sint-Anne en Johannes Ozenga uit Drodiep Tiegertank dat je meer komen wonen. Na week de tweede aflevering van Net Verjitten. We praten dan over de dreiging en de mobilisatie. Nou, zo'n oren het programma Hans in Kool. Wat dit betreft graag ont na week 6 uur Net Verjitten. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving? Dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00.